Goedemiddag dames en heren, daar zijn we weer, Joop Suzan met zijn dagelijkse nieuwspodcast. Alleen vandaag een andere, maar heel speciale podcast. Ik heb in de podcast Kobi Ziegler, oftewel Unclex op Twitter, X. Naar mijn mening, in mijn ogen, de militaire analist van Nederland. En er is zoveel onwaarheden worden er verspreid, dat Kobi het nodig vond, en ik ben daar alleen maar blij mee, om het een en ander recht te gaan zetten en jullie uit te leggen hoe het nu werkelijk op militair en ook een beetje politiek gebied hier zit. Kobi, goedemiddag. Goedemiddag, Joop. Fijn dat je in de podcast bent. Wat een aankondiging, de militaire analist. Nou, ja, vind ik wel, want tot nu toe, alles wat je voorspeld hebt in de afgelopen maanden is allemaal uitgekomen. Ja. Ja. Nou ja, we gaan het zien, Joop. We gaan het zien, ja. Vanuit een zonnig Nederland in de korte hozen. Dus, dus ik ben niet de enige meer. Nou, jammer het gaat dan. Helemaal goed. Jammer dan. Ja, dan vraag ik me af of meneer Sinwar in Rafah ook in zijn korte broek en t-shirt rondloopt. Wat denk jij? Ja. Ik denk dat meneer Sinwar ergens lekker bij een aircootje zit buiten Gaza. Nou, dat denken velen met jou hier in Israël trouwens hoor. Maar leg eens uit. Ja. Nou, kijk Joop. Het is, het zou bijzonder raar zijn als hij zichzelf op gaat offeren. Ja, weet je, je ziet dit aankomen natuurlijk. Ze zijn naar hem op jacht, het is ook gepubliceerd, het wordt aangekondigd. Van de week was Kalland, die heeft nog een uitspraak gedaan. Van we zullen je uiteindelijk omleggen. Dus de man, de beste man is gewaarschuwd. En de mogelijkheden zijn er nog steeds om uit Gaza vandaan te komen. Plus dat, dat je rekening moet houden dat alles wat daar ook maar aan elektronisch verkeer gaande is in Rafah en omgeving. Dat wordt gemonitord, want die unit 8200 die zit hier echt bovenop. Ik denk dat die al lang weg is en eieren voor zijn geld gekozen heeft. Ik ben van mening dat mochten ze hem pakken in Gaza, nou ja, wat ze niet gaan doen, maar mochten ze hem pakken, dat hem hetzelfde lot beschoren is als meneer Eichmann. Dat zal een tweede in de geschiedenis van Israël zijn, maar daar ben ik echt van overtuigd. Dus dat risico gaat hij niet lopen. Dus hij is Gaza uitgegaan toen de tunnels nog bruikbaar waren. Ja, maar die zijn nog steeds bruikbaar, Joop. De tunnels tussen Egypte en Gaza zijn nog niet vernield? Nou ja, een groot deel wel, maar er zijn nog tunnels bruikbaar. Er zijn echt nog tunnels bruikbaar. Ik zag gisteren of zo, zag ik ook weer iets dat er een wapensmokkel onderschept was. Het kan nog steeds. Ja, ja. Zit er een gaatje, dan past meneer Sinwar er tussendoor. Hoor. En heeft Sinwar dan gijzelaars als menselijk schild meegenomen? Of heeft hij ze allemaal in die tunnels in Gaza laten zitten? Ja, dat is de grote vraag. Dat is de grote vraag. En ik heb daar eens, uit het verleden, mijn ervaring, zeg maar, hoe zulke situaties werken. Ik denk niet dat die gijzelaars meegenomen hebben, maar ik sluit het niet uit. En daarop aansluitend, is het misschien interessant om iets te vertellen over hoe zo'n operatie werkt. Ja. Om gijzelaars op te sporen, vrij te krijgen. Een beetje aan al, naar aanleiding van al die protesten die ik bij jullie zie. Ja.
waar ik af en toe, mijn haren gaan er van overeind staan. Ik begrijp de emoties, maar een operatie om gijzelaars te zoeken en vrij te krijgen is niet zo heel erg gemakkelijk. Het andere alternatief is, en dat, als je dat leest, dan gaat dat er nooit komen, is een deal. Omdat er gewoon zoveel eisen gesteld worden, daar ondervindt Israël voor de komende jaren de gevolgen van als ze daar op in zouden gaan. Dus, maar ik kan niet vertellen over zo'n gijzelingsactie. Hè? Ja. En hoe ze er... hoe ze dat 3 weken geleden bijvoorbeeld gedaan hebben. Ja, nou kijk, je hebt in de IDF heb je een eenheid, een Arabische eenheid, en dat is de Misrafi. En die mensen die doen alleen onderkofferwerk, die lopen niet in uniform, gaan op in de bevolking. En ik heb dit soort dingen gezien, gedaan, en niet in Israël, maar ergens anders. Weet je, dat kan dagen en zelfs weken duren om iets voor elkaar te krijgen. Wat er gebeurt, je hebt vooruitgeschoven troepen. En dat zijn meestal speciale eenheden die kijken waar een centralisatie van vuur vandaan komt. Dus hoe dichter je bij een doel komt, in dit geval de gijzelaars of een ingang naar een verblijfplaats, dus al de vuurafgifte van je tegenstander zal steeds feller worden. Nou, op het moment dat ze dat ontdekken, dan zullen ze niet erin gaan, want dan loop je immers het risico dat die gijzelaars wat aangedaan wordt, maar dan zullen ze terugtrekken. En wat er dan gebeurt, is dat die eenheid, die neemt in zo'n dorp of in het gebied, nemen ze posities in en die gaan waarnemen wat er allemaal gebeurt. Dus wat ze doen is kijken naar welke auto's er heen en weer rijden. Ze luisteren inderdaad communicatie af, mocht dat er zijn. Maar om je een voorbeeld te geven, en dat hebben we ook op 7 oktober gezien. Hamas is volledig analoog gegaan. Dat wil zeggen, ze hebben geen gebruik van communicatie gemaakt. Dus wat ze eigenlijk doen is met briefjes werken, om het maar eens heel gek uit te drukken. Wat ze veelal doen is gewoon kinderen gebruiken en die naar een schuilplaats sturen waar dan wel mensen van Hamas zitten en die gijzelaars. Dat zijn kinderen en die geven een bericht door. Die kinderen die lopen terug en die gaan naar naar een groenteboer toe. En die geven daar een bericht. De groenteboer die krijgt goederen aangeleverd en die geeft het bericht door. En zo wordt dat gecommuniceerd. Dus eigenlijk kom je helemaal niet op de radar. In ieder geval digitaal niet, bij de IDF. En op het moment dat je dit patroon vaker ziet gebeuren, dan weet die eenheid dus van, grote kans dat hier iets zit. En dan krijg je een instap. Dat kan je zelf wel nagaan natuurlijk, voordat je een patroon kan signaleren, ontdekken en ook de tijdstippen nog enigszins kan vaststellen. Daar gaat dagen, weken gaat er overheen. Dat is een heel speciaal iets, maar het is dus niet zo wat de mensen allemaal roepen van stuur er maar een speciale eenheid in en God zegen de greep en overdonder die gasten. Je loopt te veel risico daarmee. Ja. En zo werkt zo'n operatie een beetje. Dus eigenlijk het ouderwetse postduivenverkeer, wat ze vroeger het postduiven deden. Ja, het postduivenverkeer. Ja, maar wat je hier vroeger natuurlijk ook had, mensen die op de fiets berichten over gaan brengen of wat dan ook. Nou, en gebeurt dat. Zeker de eerste contacten, dat gebeurt 9 van de 10 keer met kinderen.
Ten meer omdat die ook eigenlijk niet aangevallen worden natuurlijk. Maar die kunnen zich vrij bewegen. Ja. Kinderen zijn onstuimig en vallen 9 van de 10 keer niet op. Maar als je een gebouw hebt waarvan je vermoedt dat iets zou kunnen zitten. Ja, en je ziet er elke keer kinderen in gaan. Dan heb je wel een hotspot, zeg maar. Ja, ja. Nou zei jij, voordat je die uitleg gaf over die protesten hier. Maar ja. Die protesten die gaan er eigenlijk om dat de regering een deal zou moeten sluiten om die mensen eruit te krijgen. Het is niet zo dat die protesten gaan om een speciale eenheid erin te sturen. Men wil een deal. Dat ben ik helemaal bewust. Maar kijk, Joop, de voorwaarden waaronder zo'n deal moet tot stand komen. Hamas bepaalt de voorwaarden nog. En een van die voorwaarden is onder andere volledige terugtrekking uit Gaza vandaan. Ja. Dat gaat natuurlijk niet gebeuren, want op het moment dat je dat doet, en dat zie je nu in het noorden nog gebeuren van Gaza. Ja. Elke keer als ze een gebied veroverd hebben en ze gaan 100 meter verderop, dan zitten ze er weer. Ja, klopt. Dat zou, dus als zo'n deal tot stand komt, volledige terugtrekking uit Gaza. En dan moet je ook de rol van Egypte nog even bijtellen. Dan weet je gewoon voor 100% zeker dat Hamas gewoon weer terugkomt. Ja. En op dezelfde voet doorgaat. Ja, was er vanmorgen een bericht trouwens. Of twee berichten eigenlijk. Hier in de pers. Dat ten eerste Egypte en de Emiraten hebben zich bereid verklaard om in naoorlogs Gaza mee te helpen bij het bestuur. Ja. En er was een bericht in de Jerusalem Post wat mij opviel. Waarin de IDF beweert dat Hamas eerste inwoners van Rafah heeft geëvacueerd. En daarna in zoveel mogelijk huizen en gebouwen booby traps heeft aangelegd. Ja, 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 ja. Ja, ik heb die berichten ook gelezen en gehoord. Ik weet niet wat we ervan moeten denken. Er waren nog meer landen bij betrokken. Onder andere Turkije was erbij betrokken. Jordanië was erbij betrokken. De Saoedi's. Saoedi. En zelfs Qatar ook. Hij heeft echt een flink tournee door het Midden-Oosten gemaakt. En ik begrijp het wel dat hij zoveel mogelijk medestanders wil vinden op zijn reis. Maar het zijn nou niet de meest ideale partners om zoiets op te zetten. En ik weet ook niet of dat de juiste oplossing is. Maar goed, eerst moet die oorlog gewoon over zijn. Hierna, na deze tijd, want we zitten nu in de controlerende fase, zeg maar, de afronding. Dan komt er een periode waarin je het gezag moet overnemen in Gaza. Ja. Dus echt in plaats van Hamas dat het IDF wordt en op dat moment. Dan moet je dus ook de hulpgoederen gaan regelen. Wie dat dan ook doet, hè? Of dat daar de IDF is of Amerika. Het valt me wel op dat de Verenigde Naties in dit verhaal niet genoemd zijn. En daar ben ik wel heel erg positief over. Ja. Maar dan moeten die hulpgoederen die moeten geregeld worden. Er moet zeg maar een stabiele basis komen. Waar vanuit je verder kan bouwen. Ja. En dat verder bouwen, dat zou dan onder toezicht van een vredesmacht moeten zijn. Hoe die ook geconfigureerd is. Maar goed, ik zou Egypte, als je het mij zou vragen, ik zou Egypte eruit laten. Egypte wou nooit wat met Gaza. Die was blij dat ze er vanaf waren in. Nu zitten ze toch weer in het spel. De vraag is, waarom zitten ze in het spel? Ja, is politiek. Kijk, gebleken is dat ze een onbetrouwbare partner waren al die jaren. Ja, dat is waar. Maar in jouw ogen, wanneer is die oorlog afgelopen? Of zou die oorlog afgelopen kunnen zijn?
Hoe zie jij dat? Want Hamas verslaan, dat denk ik niet gaat gebeuren. Ja, goed. Kijk, in militair opzicht is er zeg maar een regel, als er ongeveer 40% over is van je opponent, dan is die verslagen. Nou, en ja, met reguliere legers, zoals we dat hier kennen, dan wordt er capitulatie wordt er ondertekend. Nou, dan hoef je met Hamas gewoon niet op te rekenen. Dus Hamas verslaan, dat is theoretisch of praktisch. En praktisch, dan moet je er gewoon langer blijven. En ik denk, beschouw je onder oorlog? Ik denk als Rafah valt, dus als de IDF zegt van nou, daar is Hamas uit, of de echte de grote hotspots zijn eruit, dan is de oorlog afgelopen. En dan zal het nog maanden duren voordat het echt, dat er geen kogels heen en weer geschoten worden. En dan wordt het dus tijd om het bestuur op te bouwen. Ja. Maar de oorlog over, ja, dat duurt nog wel eventjes hoor. Maar op dit moment worden er nog steeds raketten afgeschoten vanuit Gaza, Noord-Gaza. Ja, dat komt omdat Hamas is dus nog steeds aanwezig. En ja. dat laatste restantje, dat moet je eruit krijgen. Ja. En dan... ik lees die berichten ook van, de Israëlische bladen van Hamas is een ideologie en dat krijg je niet weg. Nou, dat ben ik er niet helemaal mee eens. Dat hebben de nazi's op die manier ook weggekregen. Je moet zorgen dat de mensen een stap, een verbetering kunnen maken. Dus ze moeten... een eigen economie op kunnen bouwen. Ze moeten centjes kunnen verdienen. De zorg moet goed zijn. Je moet zorgen dat je beter bent als wat ze bij Hamas hadden. En dan zullen ze loyaal worden. En misschien niet de eerste 10 jaar helemaal voorstander van welk regime er ook komt. Maar langzaam zullen ze meegaan. Want alles is slechter. Ja. Maar ze hadden natuurlijk een goed leven voor 7 oktober. Hè? Ik bedoel, er waren shoppingmalls, er waren hotels, er waren van alles en nog wat. Nou ja, goed, maar dat is alleen materiaal. Materialistisch natuurlijk, Joop. Kijk, ze hadden een totaal goed leven. Want als je enigszins kritiek op de mensen had, op Hamas had, ja, dan had je een probleem. En meestal was dat einde dienst. Ja. Dat klopt. Dus weet je, je moet het misschien vergelijken als, Iran maal 2 of wat dan ook. Een beetje in die buurt moet je gaan denken. Ja. Het was geen vrij land, tuurlijk. Er waren garages van Mercedes, Volvo, Audi, noem het maar op. En de winkels lagen vol, dat klopt. Maar je moet centen hebben. En die centjes die worden betaald door Hamas. En hoe hoger je in de kerstboom zit, hoe meer je kan verdienen. En tuurlijk kan je dan een Mercedes kopen en kan je je boodschappenkarretje volladen. Maar dat wil niet zeggen dat de bevolking op die manier leeft. Nee. Ik zie die beelden ook voorbij komen. En denk ik ook, dat hebben we hier, het lijkt de supermarkt in Amsterdam wel. Ja. Maar ja, dat wil niet zeggen dat ze het goed hadden, hoor Joop. Dus eigenlijk kort gezegd, zeg jij wat betreft Gaza, als Rafah valt en je gaat een soort burgerlijk bestuur instellen, waarbij Hamas geen rol speelt, en je laat de mensen de andere kant van de medaille zien, hè, hoe het ook kan, dan worden ze loyaal en dan is Hamas eigenlijk einde verhaal. Ja, dat is wat ik zeg. Ja. En dat wordt ook een beetje bevestigd door Hamas zelf eigenlijk. Want de laatste paar dagen wat we nu zien, is dat Hamas het gemunt heeft op de hoofden van de clans. Gaza bestaat uit een aantal clans.
En dat zou eigenlijk het, de tussenfase van het bestuur moeten worden natuurlijk. Omdat dat, dat zijn clans die al eeuwen bestaan. En die mensen, die moet je gebruiken. Maar Hamas, die zit erbij hangen. En die is nu op jacht naar de clanhoofden. Ja, want ik zag ook die video's waarbij mensen omgelegd worden in Gaza. Ja, ja dus weet je, die theorie die klopt wel. Je moet, daarom je moet Hamas moet je uitschakelen. En als je, en dat hebben we in Afghanistan natuurlijk ook gedaan. Je gaat een dorp in en je vraagt en je kijkt of je medewerking krijgt en je gaat zitten en je drinkt thee en weet je, het is een lange weg, maar op die manier moet je de medewerking van de bevolking zien te krijgen. Juist. Ja. En dan uiteindelijk zullen ze je echt wel vertellen wie er een aanhanger van Hamas is. Ja. En zie jij daar dan een rol van de Palestijnse autoriteit in? Nee. Nee, hè? Nee. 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 Te veel aan Hamas gelieerd. Ja. Ja, bij voorkeur. Ik denk dat de IDF daar ook niet toe aangewezen is. Maar ja, of misschien ook wel, eigenlijk. Je houdt wel alles zelf onder controle. Het punt is dat je controle moet houden. Ja. Als je het weggeeft aan een andere partij, dan weet je niet wat er speelt. Dat zijn je inlichtingen ook, hè? Ja, dus, precies. Nee, maar ik zie de Palestijnse autoriteit, zie ik daar geen rol in spelen. Was het vanmorgen of gisteren? Toen was er ook weer een aanslag gepleegd of een poging daartoe door een aan de PLO gelieerde organisatie in Gaza. Dus weet je, daar zit je toch wel redelijk dicht in de buurt van Abbas. Ja, precies. Dus dat gaat hem niet worden. Nee, dat lijkt mij niet. Nee. Maar dan hebben we het grote toenemende probleem in het noorden natuurlijk. Want daar nemen de spanningen alleen maar toe. En daar bouwt de IDF constant. Ze brengen meer manschappen daar naartoe. Ja, ja. En dat ziet iedereen als een groot probleem op het ogenblik natuurlijk, hè? Ja. Nog even. Om de troepenopbouw en het probleem in het noorden toch nog even te linken aan Gaza. Ja, doe maar. Want dat is wel essentieel. Kijk, de hele oorlog of het hele conflict, dat wordt eigenlijk min of meer bestuurd door Iran. En Iran is Sjiitisch en Gaza is Soenitisch. Dus ik denk ook dat, dat de IDF gas moet geven in Gaza. Iran die laat Gaza vallen. Ze hebben niks met die Soenieten te maken. Op het moment dat die geen waarde meer voor Iran zijn, dan zijn ze verloren. Ze laten ze los. Dus dat is wel belangrijk om dat is zeker te belangrijk. Weten. Ja, dat is zeker belangrijk. Dus die link die er zou liggen, wat Hezbollah constant roept, van die oorlog met Gaza, wij steunen Hamas door in het noorden ook te beginnen. Dat zie jij dan niet meer? Nee, die zie ik vervallen. Inderdaad, als Hamas geen rol van betekenis meer kan spelen, dan zijn ze dead man walking, om het zo maar te zeggen. En dan zal alle aandacht naar het noorden gaan. Maar wat gaat er in het noorden gebeuren dan? Want daar neemt de spanning echt enorm toe, dagelijks. Ja. Nou, wat je nu ziet gebeuren, is dat er natuurlijk op politiek niveau allerlei onderhandelingen gaande zijn. Je hebt twee dingen. Je hebt politiek en militair. Militair is dat is ook nog een heel verhaal. Maar politiek, het wordt bepaald eigenlijk door Amerika natuurlijk. Ja. En
Amerika doet er nu alles aan om, om maar enigszins Hezbollah in het gereel te krijgen. Ja, het is een substaat natuurlijk. Het is een staat in een staat, want Hezbollah is, ja, heeft helemaal niets met Libanon te maken. En dat is, ja, dat is het probleem op dit moment. Dus ik betwijfel of ze dat voor elkaar gaan krijgen. Ik denk het niet. Als je de geluiden uit Iran vandaan hoort en leest, dan gaan ze dat niet voor elkaar krijgen. En aan de andere kant, als je mij vraagt hoe ik daar tegenaan kijk. Kijk Joop, we hebben natuurlijk ook jaren geprobeerd om, om een bestand of een onderhandeling of een verdrag te bewerkstelligen met bijvoorbeeld Abbas. En die, nou ja, die werkt redelijk mee. En we hebben het geprobeerd met Hamas. En het gaat elke keer fout. En er is een regel en die zegt, als een terrorist zegt, we gaan je vermoorden, dan doen ze dat ook en geloof ze. En dat is wat Hezbollah zegt. Dus ja, ik ga er niet vanuit dat daar iets vruchtbaars uitkomt. Dus jij denkt dat dat reisje van meneer Amos Hochstein, die adviseur van Biden, niets heeft uitgehaald en we echt een oorlog gaan krijgen met Hezbollah? Als Hezbollah zelf niet indimt, dan gaan we dat krijgen. En ja, ja, absoluut. Ja. Maar dat is dan een ramp voor Israël? Ja, dat zou een ramp kunnen zijn. Maar dan, ja, want dan ga je al snel militair denken. Dan moet je je afvragen. En ik, ja, ik ben een groot fan van Gallant. Het is er een van de oude stempel. Ja. En ik denk dat hij het, nou ja, hij zal het niet zo ver laten komen. Mocht hij verrast worden, en dat lijkt me nou eigenlijk uitgesloten. Maar ja, die zal er vol in gaan. En ja, dat Israël daar ja, schade van gaat ondervinden, dat staat dus een paal boven water, echt. Ja, want het eerste wat geraakt wordt zijn natuurlijk de energiecentrales, de elektra. Ja, dat zullen ze, en olieinstallaties. Zullen ze proberen. Ja. Dat zullen ze proberen. Maar goed, Joop, we hebben het volgens mij in een van onze laatste podcasts hebben we het daar ook over gehad. Het is oorlog, hè. En er is, en dat klinkt misschien heel bot, maar er is aangekondigd van, dit is een risicogebied. Je loopt een risico ja, dat er dingen gebeuren. En het ergste is dat je een raket door de schoorsteen heen krijgt. Dus ga weg. En dat is niet leuk voor die mensen, want die zitten er natuurlijk, die zitten al 8 maanden in, ja, op andere adressen. En het is heel erg. Maar feitelijk, dat zeg ik het heel onnabiedig, is het een eerste wereldprobleem. Je kan niet doorgaan met je luxe leven op het moment dat een land in oorlog is. En die regio, ja, grenst aan een vijandelijk gebied. En daar ondervind je nu de gevolgen van. Ja. Kijk, we weten allemaal hoe mooi de Golan is. En weet je, ja, als ik ergens zou willen wonen, dan zou de Golan zou zeker op nummer 2 staan. Omdat het gewoon zo mooi, zo uitgestrekt, zo rustig, zo, ja. Ja, is fantastisch. Maar ja, het is een van de mooiste gebieden die ik ken, werkelijk waar. Ja. Maar wat, ja, mensen, kijk, wat mensen vergeten is dat je op de Golan ook Syrië inkijkt. Hè? Want ja, hoe vaak zijn we niet naar het grensgebied bij Quneitra gegaan? En keken we Quneitra in met een verrekijker? Ja. Ik ben op een van mijn laatste vakanties ben ik daar zelfs, dat denken we, beschoten nog. Ja. Ergens in 2014, nou, dat was dan uit Syrië vandaan door ISIS. Ja, weet je, zo dichtbij is het allemaal. Ja, ja, ja. Ik heb met verrekijkers de oorlog in Quneitra kunnen zien, hoe ze elkaar beschoten en vliegtuigen en toestanden. Dus wat dat betreft, het is allemaal, het ligt allemaal dicht tegen elkaar. Maar dan hebben we natuurlijk de Unifil nog.
die zit op de Golan. Zowel aan, in Zuid-Libanon dan. Maar goed, die patrouilleert daar. Ja, kijk, dat is een heel mooie graadmeter. En ik heb je het gisteren ook al heel even... Vandaar dat ik het even noem. Ja. Maar weet je, dat is de beste thermometer die je hebt. Je ziet nu de Europese landen, die roepen de burgers op om weg te gaan. Nou, ja. Dat is logisch. En zeker alles ten zuiden van Beirut. Ja, dat lijkt me niet verstandig om daar nu nog eens als Europeaan rond te lopen. Nederland onder andere, Duitsland, Engeland, Frankrijk was vorige week al bezig. De Amerikanen hebben een oproep gedaan. Dus alles trekt daar weg. Maar de graadmeter is UNIFIL. En op het moment dat je UNIFIL ziet vertrekken, dan weet je dat er herrie komt. En hoewel ze rustig zijn met communicatie, is UNIFIL nog niet vertrokken. Ze maken ook nog een aanstalten ervan, of daarvoor. Dus wat dat betreft wijst het erop dat het voorlopig nog niet zo is. Maar jij zegt heel simpel gezegd, hou UNIFIL in de gaten. Op het moment dat die zich uit dat gebied in Zuid-Libanon gaat wegtrekken, dan komt er een oorlog. Nou ja, kijk, Joop, zij kunnen natuurlijk ook verrast worden. Ik ken Stefano Del Conto, dat is de vorige commandant van UNIFIL. En ik heb ook wel eens met hem gesproken en ook wel eens gezegd van, jullie laat je in de luren leggen door wat er hier allemaal gebeurt. Ik heb hem ook verteld van... ze lopen onder jullie. En wat hij tegen mij toen zei is... de dorpen in het zuiden van tegen de Israëlische grens aan... die zijn gewoon... je mag het woord tegenwoordig niet noemen... maar die zijn omgevolkt. Wat daar woont is de helft Libanees van origine... en de andere helft is aangevoerd vanuit Hezbollah. En welke nationaliteit ze dan hebben, dat is niet zo heel erg interessant. Maar die dorpen, dat zijn gewoon militaire vestingen geworden. Dat is bekend. UNIFIL zal zeker met de Amerikanen communiceren. We hebben natuurlijk een carrier strijker groep. Die is onderweg, of tenminste die wordt afgelost, maar er komt een nieuwe komt eraan en die is iets groter. Er komt daarbij zit een amfibisch landingsvaartuig ook, met een hele hoop helikopters erop en van alles en nog wat. Maar dat wist ik niet. Grondtroepen. En voornamelijk mariniers zit daarop. Dus kijk, als er iets gaat gebeuren, dan zullen de Amerikanen die zullen echt ingrijpen. Dat zal moeten gebeuren. Maar dus, die communicatie tussen UNIFIL en de VS, die is absoluut aanwezig. Dus als UNIFIL wegrent, en dat is wel eens vaker gebeurd, want het zijn allemaal van die Pakistaanse kleine mannetjes. En waar komen ze nog meer vandaan? Het zijn allemaal, legeronderdelen waarvan ik niet warm of koud word. Allemaal uit het Verre Oosten vandaan. Niet echt indrukwekkend. Er zitten een paar Spanjaarden en Italianen. En dan houdt het ongeveer wel op. Die jongens die blazen de aftocht op het moment dat er iets gaat gebeuren. Dus dat is een zichtbare graadmeter dat er iets aanstaande is. Ja. En dat zou ook de reden kunnen zijn dat Amerika die hele zware bommen tegenhoudt om die te leveren aan de IDF? Ja, Joop, dat is een politiek spelletje. Die bommen, die waren of die zijn al in Israël. Maar die worden niet vrijgegeven. Dat is het probleem. Ah. Want
elke dag. En ja, op een flight radar of wat dan ook. Elke dag zie je de vliegtuigen zie je vliegen. Onderweg naar Israël toe. Die bommen, dat zijn de 200 ponders die leggen in Israël. Maar die worden niet vrijgegeven. En dan wordt er vanuit Amerika wordt er gezegd, ja, dat komt vanwege administratieve redenen of wat dan ook. Ja, dat is natuurlijk onzin. Er zit gewoon politiek iets achter. En ja, dat zijn de aanstaande verkiezingen, om het kort te zeggen. Omdat er een hele hoop weerstand in sommige steden is. Ja, over de rol en de invloed van Amerika in dit conflict. Ja. En ja, ik denk dat Biden dat een beetje glad probeert te strijken. Dus het is eigenlijk niet zo dat door het niet vrijgeven van die bommen Amerika probeert een oorlog tegen te houden? Nou, kijk, het zou een hele domme set zijn natuurlijk. Want op het moment dat ze een oorlog proberen tegen te houden en Hezbollah krijgt daar lucht van, of Iran krijgt daar lucht van, dan is het over met Israël. Ja. En dan is het over met de stabiliteit in ja, in het Midden-Oosten. Kijk, er zijn meer kapers op de kust. Hè. We hebben Rusland ook nog, die in Syrië zit. Die zal het niet nalaten op het moment dat het oorlog wordt om de troepen te gaan troepenaantal te gaan verhogen in Syrië. En nog, weet je, Jordanië, nou, die ziet zijn kans ook vrij. Weet je, er zijn zoveel kapers op de kust. Dat zou een hele domme set zijn van Amerika. Maar ja, daarom ben ik er ook van overtuigd. Van de week of vorige week kwam het in het nieuws van wie was dat, Blinken geloof ik, die zei van ja, als het oorlog wordt, dan kunnen we Israël niet steunen zoals we gedaan hebben toen met die Iraanse aanval. Ja, het is grote onzin. Die carriergroep die onderweg is, die heeft meer capaciteit als het halve Europese leger. Dus het is een politiek spelletje, echt. Ja. En wanneer is die carriergroep hier, in deze regio? Nou, ze komen volgens mij uit het... de nieuwe die komt uit Amerika vandaan. Ja. En die zijn al onderweg? Ja, die zijn al onderweg. Maar goed, normaal is het 12 dagen, geloof ik, een oversteek. Dus iets in die volgende in die week van grootte. Dus volgende week. Misschien het einde van deze week al, want ze zijn even onderweg. Maar ja, weet je, het is niet alleen een vliegkampschip, maar het zijn fregatten. Er zitten een paar onderzeeërs bij. Er zit echt van alles en nog wat. Een heel leger. Een heel leger eigenlijk. Ja, het is echt een modern leger wat even over komt varen. Ja. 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 Maar wat zijn de gevolgen voor Israël en wat zijn de mogelijkheden voor Israël op dit moment? Welke opties heeft Israël? Nou, ik denk dat Israël op dit moment het juiste doet. En dat is proberen om enigszins te incasseren. Dat is heel moeilijk, want dat wil je niet natuurlijk. Maar om het conflict nu niet te vergroten. En daar moet echt alle prioriteit op leggen. Nu niet instappen. Omdat als er nu een escalatie komt, ga je het niet redden. Maar daar hebben ze dus laten zien van, we sturen de president met zijn vrouw even 2 dagen door dat gebied. Die hebben zelfs in zijn vat overnacht. Dat doen ze aan de ene kant. Aan de andere kant wordt die legeropbouw, die gaat maar door. En er worden tanks constant aangevoerd en ander materiaal en militairen. Ja. Want er zijn ik geloof 150.000 militairen in het noorden. Ja, nou ik denk dat het er al meer zijn. Maar die opbouw moet je doen natuurlijk. Je kan niet wachten totdat het vuur losgaat en dan besluiten dat je moet gaan opbouwen. Je moet al voorbereid zijn. Maar Israël heeft geen andere opties. Zit er nog wat op politiek niveau waarvan je denkt... Nou ja, politiek ja. Maar wat ik je net zei, dan moet je afspraken gaan maken
met Hezbollah. De andere optie is, maar dat zie ik al helemaal niet zo snel gebeuren, is dat je het Libanese leger gaat ondersteunen. Maar dan moet je het ook echt werkelijk zo verschrikkelijk ondersteunen dat Hezbollah daar van onder de indruk raakt. Ja, ik geloof het niet. Ik geloof het niet. Maar hoe maak je Hezbollah duidelijk van, jongens, als jullie een oorlog gaan beginnen, dan gaat er dit en dat gebeuren en dan is het afgelopen met jullie? Nou, hoe maak je het duidelijk? Dat hoef je niet duidelijk te maken, dat weten die mannen wel. Kijk, op het moment dat het oorlog wordt, Galland zei 5 dagen. Nou, het is wel heel erg positief, maar het zou kunnen. Maar wat je moet gaan doen. Kijk, het gebied, het terrein is heel erg moeilijk begaanbaar. Ja. En als je daar meer over wil weten, dan, dan moet je denken toch eens met. Ik heb gezegd met wie je moet bellen dan. Ja. Dat moet je echt doen, want je heeft daar in 2006 gezeten. Maar het is een heel heuvelachtig terrein. Het is ondergraven met tunnels en van alles en nog wat. In tegenstelling tot Gaza is het in Libanon is het echt rots waar die tunnels in zitten. De mannen hebben daar gewoon decennia tijd voor gehad om ondergronds te gaan. En dan is het niet zozeer dat daar de raketten in staan. Maar het is eigenlijk om militairen te beschermen. Dus, en daarbij, het zuidelijkste deel, dus net over de grens, is vergeven van mijnen. Ja, klopt. Je loopt er niet zomaar in. Het nadeel wat Hezbollah heeft, is dat een mijnenveld alleen maar effectief is als er vuur overheen gaat. Dus de vijand kan mijnenvelden ontwijken of kan ze ontmijnen of wat dan ook. Maar als je onder vuur legt, kan dat dus niet. Of heel moeilijk loop je risico, het vertraagt. In ieder geval, de snelheid is eruit. En daar heeft Hezbollah nog niet de middelen voor. Hezbollah heeft geen tanks of wat dan ook. Die hebben antitankgranaten en dat soort dingen hebben ze wel. Maar het is niet zoiets dat ze vuur over een mijnveld kunnen geven. Dat kan Israël weer wel. Ja, maar goed, je moet toch het mijnveld over. Ja. Je zal naar binnen moeten. Ja, je moet naar binnen, anders kan je Hezbollah niet uitschakelen. En iedereen heeft het over die Litani-rivier. En dat is de oude bestandslijn eigenlijk. Vanaf de Litani-rivier naar de grens met Israël. Daar had je vroeger het Zuid-Libanese leger natuurlijk. En dat is helemaal opgegaan in het Libanese leger. En het Libanese leger is, is in zo'n staat dat zelfs Luxemburg daar de strijd nog zou winnen of zo. Dus dat is er allemaal niet meer. Maar die bestandslijn tot de rivier is 40 kilometer. En 40 kilometer is ongeveer het bereik van artillerie. En dat is de bestandslijn die ze echt minimaal moeten halen. Willen ze Israël veilig houden. Ja. En bij voorkeur moeten ze nog verder gaan. Dat zou mijn voorkeur zijn. Omdat je moet ze eigenlijk gewoon, oneerbiedig gezegd, terug naar de 80e jaren sturen. Ja, wat Galland zei. Wat Galland gisteren zei in Amerika. We sturen ze terug naar het stenen tijdperk. Ja, maar je moet je indenken. Als hij zegt van we hebben 5 dagen nodig, dan gaat er echt van alles heen. Hè? Dus dan heb je te maken met luchtaanvallen, de marine. Want ze hebben natuurlijk niet voor niks mooie onderzeeërs gekocht.
We hebben Atelier. Ik dacht dat ik wat hoorde. Ja, maar tot nu toe is zeg maar het verschil wat Israël gebruikt is aan munitie is 22.000 stuks in een conflict per maand. En op het moment dat je binnen 5 dagen Libanon wil overmeesteren, of in ieder geval het zuidelijke deel, ja, dan moet je indenken dat er gewoon echt honderdduizenden stuks munitie heen gaan. Ja. En dan is het over. Het wordt gewoon een groot parkeerterrein dan. En dat moet je ook doen. Ja, dat is de enige manier waarop Israël zou kunnen winnen. Ja, je moet het. Dat klinkt heel oneerbiedig, want er gaan natuurlijk ook een hoop dorpjes gaan er. Er vallen heel veel doden. Maar, Maar ondertussen blijft Hezbollah dan richting Israël afschieten met hun geavanceerde raketten. Dat zijn niet de raketten die Hamas gebruikt. Nee, maar goed. Op het moment dat er een raket afgeschoten wordt, dan kan je detecteren waar het vandaan komt. Dus dan heb je de lanceerplaats. En op het moment dat je de lanceerplaats hebt, is het einde oefening van de lanceerplaats. Dat is wat Israël nu doet. Dat doen ze nu. Ja, nee, ja. Dat in heel beperkte mate natuurlijk. Maar kijk, nu vliegen er twee F-35's of vier. Of iets in die orde van grootte. Dat is heel erg beperkt. Maar als er 50 op je afkomen, dan is het een ander verhaal. Ja. En dat zal zeker het geval zijn. En daarbij, als die strijdgroep er is, Israël gaat het niet redden zonder die strijdgroep. Dus die zal ook mee gaan helpen. Libanon die gaat echt carpetbombing noemen ze dat, maar dat gaat echt gebeuren. Ja. En gaat Iran daar een rol in spelen? Denk jij dat Iran ook raketten gaat afvuren? Ja, die kans bestaat. Die kans bestaat, ja. Dus dan heb je eigenlijk ook een mogelijkheid dat Amerika zegt, weet je wat, met een aantal Europese landen, Duitsland of Engeland bijvoorbeeld, gaan wij Iran aanpakken nu. Dan zijn we daar ook vanaf. Ja, ik weet niet welke Europese landen dat zullen zijn. Als ik het zo even snel bedenk, zou dat Frankrijk en Engeland zijn en dan houdt het op. Ja, Duitsland wou ook een rol mee spelen, hadden ze gezegd. Sorry? Duitsland wou ook een rol meespelen. Ja. Ja, ik weet het niet. maar Duitsland moet alles eerst goedgekeurd worden en uitgerekend en betaald. En dan ben je een week verder. Maar Engeland en Frankrijk zie je zeker? Zeker Frankrijk natuurlijk, want die speelt historisch gezien natuurlijk wel een grote rol in Libanon. Dus die heeft er ook wel belang bij dat er het een en ander opgeknapt wordt. Ja. Voor wat Iran betreft, we zullen het zien. Ik denk, kijk, als degene die Iran uiteindelijk aan zal vallen, dat zal waarschijnlijk Israël zijn en niet Amerika of een ander land. Dus dat betekent een oorlog op een ander front voor Israël. Dus niet alleen Zuid-Israël, niet alleen Noord-Israël, maar dan ook Iran als front. Ja, en vergeet Jemen en Syrië niet, Joop. Nee, want je hebt die Houthis natuurlijk nog. Ja. Wat gaan die doen? In Syrië. Die gaan natuurlijk ook hun arsenaal afschieten. Richting Eilat. De vraag is hoeveel zij hebben. Ja. Ja, dat gaat richting Eilat en andere delen van Zuid-Israël natuurlijk. Ja, je gaat een oorlog op meerdere fronten uitvechten en dat wordt echt een probleem. De uitspraken van Galant van we vechten al een oorlog op 7 fronten, die zijn waar? Ja, die zijn ook waar, tuurlijk. En daar heeft men zich politiek gezien in Nederland totaal geen idee van, hè?
Men roept dan maar wat als Tweede Kamerlid. Maar men heeft geen idee van wat er hier werkelijk aan de knikker is. Nee, maar Joop, het heeft een beetje te maken. En ik hoop, wat dat betreft ben ik blij dat, dat we een andere regering krijgen. Niet omdat het een andere regering is, maar omdat we wel een aantal capabele mensen op posities krijgen die hard nodig waren. Brekelmans op Defensie, Tuinman op Defensie. Het zijn jongens die de situatie wel goed kunnen inschatten. Ja. Maar wat wij natuurlijk doen en altijd gedaan hebben is, dat is het poldermodel natuurlijk. Hè. Er zijn slachtoffers bij een oorlog, ja dat klopt. Maar je kan geen rekening houden met slachtoffers, blijven houden met slachtoffers. Op een gegeven moment is het gewoon een kinetische oorlog. Ja. Vechten voor je bestaan. Je moet vechten voor je bestaan, ja. Het is existentieel. Ja. Nou ja, kijk, dat doet Israël nu al 9 maanden natuurlijk, hè. Volgende week is het 9 maanden. Israël heeft nog nooit zo lange oorlog gehad. Nee, dat klopt. In die 76 jaar. En ja, dat merk je hier ook, hè. Ik bedoel, je merkt het aan alles. En er zijn een hele hoop zaken die natuurlijk wel gewoon doorgaan, maar op een andere manier. En elke familie is wel betrokken bij deze oorlog vanwege de reservisten. Of dat er iemand gesneuveld of gewond is in een familie of in een buurt. Dus het hele land heeft ermee te maken. Iedereen die hier woont. Ja, dat is zo. Maar ja, goed, Joop, weet je, de andere kant, oorlogsmoeheid, dat klopt. Want je wil graag terug naar het normale bestaan, zeg maar. Ja. Wij hebben hier natuurlijk ook de gevolgen ervan. Weet je, als ik met iemand praat, iedereen die kent wel iemand. Die zijdelings of direct of wat dan ook betrokken is bij die oorlog. Dat geldt voor mij en dat geldt voor de buurman 3 straten verderop en met wie je ook praat. Ja. Dus, maar goed, wat ik al zei, je wil terug naar een normale situatie, maar het is oorlog. Het is oorlog, hoe lullig het ook klinkt. Hoe lang denk jij dat deze situatie gaat voortduren nog? Ja, met Hezbollah is moeilijk in te schatten. Het ligt aan die strijdgroep natuurlijk. Het ligt aan de onderhandelingen. Waar ik overigens, wat ik net al zei, ik zie daar geen brood in. Maar vinden er dan onderhandelingen plaats met Hezbollah op dit moment? Want ik dacht dat Amerika weg was. Ja. Qatar heeft zich ook al opgeworpen in dit conflict. En Turkije die zat er ook al met zijn vinger in. Dus er zijn onderhandelingen op de achtergrond gaande? Ja, in ieder geval om het rustig te houden. Ja. Om te voorkomen dat het escaleert. Ja. Dus eigenlijk, concluderend, zeg jij, er zijn een paar dingen op dit moment die we in de gaten moeten houden. Rafa, dat is in de afbouwfase. Ja. En daar zal dan op een gegeven ogenblik het eindsignaal vallen. Of daarmee die gijzelaars vrijkomen, dat weten we niet, want niemand weet waar ze zijn. Ja, nee, maar ga er vanuit dat de IDF doorgaat of die gijzelaars gevonden dat zijn. Dat is het. Of wat dan ook. Ja. Dus in die fase zit je niet. En dat is het laatste restje. Alvorens tot rust kan komen. Ja. En die gijzelaars kunnen bij wijze van spreken ook in het noorden van Gaza zitten. Dat is zelfs nog mogelijk. Ja, theoretisch wel. Ja, maar... ja. En wat betreft het noorden moeten we in de gaten houden wat UNIFIL gaat doen. Heel simpel. Ja, Dat is de beste graadmeter op dit moment. Ja als UNIFIL veel gaat rennen, dan is er wat komst. Ja. Dan, Kijk,
De eerste signalen zijn er natuurlijk al. En meestal in dit soort... je hebt natuurlijk een escalatietrap. En het eerste wat er gebeurt is burgers weghalen. En het tweede wat er gebeurt is de NGO's weg. En het volgende wat er gebeurt is... de beschietingen gaan los. Ja, nou, de burgers worden op dit moment weggehaald. Van alle landen. Ja. Ja. Dus in de eerste fase zit je. Maar ik denk nog niet die strijkergroep moeten zijn. En Galant is natuurlijk in Amerika geweest. En dat is ook niet voor niks. Nee. Hij heeft daar heel veel gesproken, hè, met heel veel mensen. Ja maar goed. Er zijn meer mensen geweest. Gans en Lapid. En daar kunnen we ook nog wel eens een keer een boom over opzetten waarom die daar geweest zijn. Ja. En dan krijgen we de toespraak van Netanyahu binnenkort voor het Amerikaanse congres natuurlijk. Ja, ik weet niet wanneer die gepland staat, maar goed. Ja, ik dacht even de komende weken, dacht ik. Oké, nou ja, goed, hij was afgezegd en toen we niet en toen we wel. En of hij nou wel gaat, ik weet het niet, maar... waar half Israël van overstuur was de uitingen naar Amerika natuurlijk. Van hij houdt wapens achter, hij houdt munitie achter. En daar had Netanyahu absoluut een punt. Dat is ook gewoon zo. Dus het komt een beetje lullig over misschien allemaal. En iedereen denkt van, dat doet hij om zijn eigen hachje te redden. Maar dit was gewoon nodig. Het gevolg daarvan is dat Galant er nu heen gaat om de plooien glad te strijken. Ja, dat is een redelijk geluk, dacht ik zo. Dat denk ik ook, dat denk ik ook. Uiteindelijk is het een administratieve handeling, want die munitie is al in Israël, dat weet ik. En dat is gewoon 100% zeker. Eigenlijk is het een handtekening zetten. Ja, het is een handtekening zetten. En wie die moet zetten, dat zal waarschijnlijk Biden moeten zijn. Maar weet je, je mag van geluk spreken dat Galant op die positie zit. Want het legercommandant. Ja, legercommandant. En echt eentje wat je zei van de oude garde, want dat is hij absoluut. Ja, maar goed. Ik acht hem hoger. Ja, ik acht hem iets diplomatieker dan Gans is. Galant is ook daarnaast een toch wel een soort diplomaat, om het zo maar eens te zeggen. Ja, Galant die buigt recht wat krom is. En nog geen eens zozeer diplomatiek, maar ik denk dat hij heel pragmatisch is. Ja. En gewoon zegt hoe het ervoor staat. Ja, precies. Kijk, over het algemeen heeft hij militair maling aan politiek, hoor. Ja. Nou ja, hij heeft het de Amerikanen heel duidelijk gemaakt aan Austin, zijn collega op Defensie. Blinken, Sullivan, de veiligheidsadviseur. Heeft het ze allemaal duidelijk gemaakt, jongens, dit gaat er gebeuren. Ja, dus dat mogen we hopen dat het zo is. Dus de komende dagen worden heel spannend, denk ik. Joop, er hoeft maar één gek een verkeerd knopje in te drukken. Ja. En het is morgen een all-out conflict, zo is het. Ja. En daar moet je gewoon, je moet er rekening mee houden, maar je moet eigenlijk hopen dat het niet gebeurt. Nee. Dat zou een ramp zijn, maar het kan wel, het kan. Het is geen positieve afsluiting. Geen vrolijke afsluiting, laat ik het zo zeggen. Nou ja, goed. Ik denk dat je, als je er iets positiefs in zoekt, is dat Israël probeert om het conflict voorlopig te voorkomen en te beheersen. Ja. Dat is wel positief. En voor de mensen in het noorden, het kon nog wel eens een poosje gaan duren, hoe spijtig ook. Maar goed, ze zijn nog in leven. Ja. Dat is het belangrijkste. Absoluut. Absoluut. Ja, ik hoop, ik ben blij met jouw uitleg. Ik hoop dat de luisteraars er net zo blij mee zijn. Want je hebt een heleboel duidelijk gemaakt.
En ik ben ervan overtuigd dat het ook zo is zoals jij net hebt uitgelegd. En dat mensen nu wat meer oog hebben voor de hele situatie zoals die is. Ja, voor de luisteraars ook. Ik zou zeggen, lees de Israëlische kranten, maar neem het niet al te serieus. Want er zit, de fork of war, zeggen ze, maar er zit zoveel info in en zoveel speculatie en zoveel, weet je, iedereen roept maar iets. Ja. Je moet het kaf van de koren, je moet het kaf van de koren scheiden als je de kranten leest. Ja, inderdaad. Ja. Kijk, tussen de realiteit en de papieren realiteit, daar zit een levensgroot verschil. Echt absoluut. Zoveel verschil. Maar dat heb jij nu duidelijk gemaakt. Nou ja, ik weet niet of ik het duidelijk gemaakt heb, maar dit is hoe ik het zie. En goed, we gaan het zien. We gaan het zien en meemaken. Nou ja, eigenlijk hoop ik er niet mee te maken, maar we gaan het in ieder geval zien. Nee, kijk, maar Joop, uiteindelijk zal er iets moeten gebeuren. En de oplossing, dat zal zijn, is het politiek of militair? Ja. We gaan het zien. Oké, we houden het in de gaten. Kobi, enorm bedankt voor deze uitleg. Het is een lange uitzending geworden, meer dan een uur. Maar het was wel eens een keer nodig. Dat vond jij en dat vond ik. Ja, bedankt voor de uitnodiging. En ik ben blij dat je de tijd gevonden hebt en het op jouw manier hebt uitgelegd. Ja, en jij bedankt voor de uitnodiging. Nou ja, het was even nodig, laat ik het zo zeggen. Ja, soms moet het even. Het moet even, ja. Oké, dan wens ik je nog een hele fijne voortzetting van deze dag. Deze podcast blijft het hele weekend online staan, dus veel mensen kunnen hem beluisteren. En we zullen de reacties graag zien. Oké, en jij ook bedankt. Een fijne dag nog. Oké, ik spreek je snel weer. Bedankt. Oké, hoi. Hoi. Ja, dames en heren, dat was Kobi Zieger met de uitleg op zijn manier. Ik ben blij dat het even duidelijk is geworden aan jullie en aan mij. Denk erover na en dan heb je wat meer begrip van hoe de situatie werkelijk in elkaar steekt. Ik wens iedereen een heel mooi weekend toe en Shabbat Shalom. Vanuit een bloedheet Israël, maar dat is het in Nederland ook. Shabbat shalom. Hou het rustig dit weekend. En zondag, dan ben ik er weer. Dus ik zeg tot ziens. Tot zondag.